Wij doen nu 3 jaar die vaarten, die gratis zaterdagvaarten met Jacob van Artevelde. In de voormiddag van 11 tot 1 uur zijn dat voor groepen. En in de namiddag van 14 tot 16 uur zijn dat voor particulieren. Dat kunnen mensen zijn van Gent, gelijk vandaag nu ook. Er is van allerlei soorten mensen die mee zijn. Antwerpen, West-Vlaanderen, er zijn er zelfs nu vanuit het buitenland, heb ik gezien. Dus ik moet wel zeggen, de havenvaart is een mooie meerwaarde voor het havenbedrijf van Gent. De mensen krijgen altijd professionele uitleg van een havengids, van de Gentse gidsen. En dat is 2 uurtjes dan we varen, een uurtje op naar ArcelorMittal en een uurtje terug. Alles naar wens? Valt het een beetje mee? Heel goed. En jullie zijn van de West-Vlaanders, geloof ik? Wij zijn van de West-Vlaanders. De eerste keer dat je meevaart met het jacht? Zeker. Van Brussel en van Nederland? Ja, van Nederland. Allee, we zitten vandaag met een goed internationaal publiek. Ik denk ook met een jacht kunnen meevaren op het water is een gans andere visie of dat je het bekijkt van op de kaai. Het is spectaculair indrukwekkend, hebben wij toch al van de mensen gehoord. Als ze hier 2 uur op gezeten, zeiden ze ja, dat hadden we niet gedacht dat het zo groot was. En dat ja, alles mega is buiten dat het anders een keer ziet, van op de kaai of vanuit een bus. Salutjes, val thuis.